Dames en heren, lieve jokers en jokersinnen en vooral de allerkleinste onder ons. Je ziet hier op 11/11 wie schoon de Venlose vastelovend is. Maar vooral de kleinste willen we vooral niet vergeten. In mijn aantruien als Forsjoekjes heb ik ook gezegd dat ik veel aandacht zal besteden aan de jeugd. En ik ben heel erg blij dat we samen met Jokers Toekomst, want hier neben mij zijn de hele grootste Forsjoekjes juniores van Jokers Toekomst. En wij samen, wij mogen ook vertellen dat we een nieuw idee hebben gekregen om de jeugd nog meer te betrekken bij de vastelovend. We zoeken nadrukkelijk de jeugd op om er eigenlijk bij te brengen wie schoon dat Venlose feest is. En Vos van Jokers Toekomst, die leidt een vereniging wat al jaren eigenlijk de oestroling heet van de jeugd. En samen hebben we gezegd, we moeten iets nieuws gaan bedenken. Of niet? Ja hè? En wat is nou ten hoge hout getoverd? Op 30 januari, het aankomend jaar, dan zullen we samen, Jokers Toekomst en Jokers, zullen samen een nieuw evenement organiseren. Eigenlijk nieuw leven inblazen van een traditie die er ooit is geweest onder de naam van het Half Heenke. Het Half Heenke was een zitting voor de jeugd, is in enkele jaren geleden eigenlijk niet meer doorgegaan. En dat gaan we nou weer oppakken, omdat de jeugd eigenlijk voor ons heel erg belangrijk is. Gezamenlijk gaan we dat evenement opzetten. Het wordt een zitting op een woensdagmiddag op 30 januari. En dat evenement gaan we opzetten met een nieuw logo, met een nieuw initiatief van ons allebei. En vanmiddag mogen we ook het nieuwe beeld laten zien van het Half Heenke. Dat zal het wezen. Dit zal het wezen. We zijn er allebei gegroeid op dat we de verenigingen mogen vertegenwoordigen die voor de jeugd opnieuw zullen zorgen. Dat ze zich amuseren, dat ze al in de jeugdjaren meemaken wie schoon de Venlose vastelovend is. Een prachtig nieuw ontwerp, dat zult gedukkerd tegenkomen de komende weken. Want we gaan eigenlijk dit initiatief houden op 30 januari. De jeugd die zich geroepen voelt om iets te gaan doen op die zitting, is van harte uitgenodigd om contact te leggen met de verenigingen van Jokers Toekomst, dan wel met Jokers. En gezamenlijk gaan we de zitting, het Half Heenke houden op 30 januari. En de ganse jeugd uit de gemeente Venlo is ervoor uitgenodigd. Dank u wel voor uw aandacht. En we zien ons terug op een van die evenementen, maar misschien ook wel op de zitting van het Half Heenke.